Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor openbaar bestuur. Want ondertussen is aangeschoven de fractievoorzitter van het CDA. Met wie heb ik het genoegen? Goedenavond, mijn naam is Patricia van der Vijver en ik ben de fractievoorzitter van CDA Sluis. Mooi. Nou, Ja. Goed dat je gekomen bent, want druk iemand de tijd nemen. Maar de verkiezingen volgend jaar dus van het land. Ja, dus klopt. we dachten we zullen de fractieleiders dus, allemaal uitnodigen. Dus Leuk. ze gaan allemaal komen, dus Leuk. leuk dat je er Ja, bent. dankjewel. Dank voor de uitnodiging. Ja, graag gedaan. Patricia, waar ben je geboren en waar woon je? Ik ben geboren, of ik ben altijd al woonachtig geweest in Heilen. Kleine kern naast Sluis. En daar ben ik eigenlijk al heel mijn leven heb ik daar gewoond. En tegenwoordig woon ik samen met mijn man op Sint-Anne-ter-Muiden. Het mooie pittoreske dorpje. Heel mooie boerderijen. Ik ben Ja. er geweest. We hebben een voorgesprekje gehad. Klopt. Prachtig. Heel mooi. Ja. Ja. En wat voor studieopleiding heb je gedaan van kinds af aan zo? Ik heb in mijn jeugd de lagere school en de middelbare school in België gehad. Omdat mijn moeder daar ook werkzaam was, dus dat was voor haar makkelijker te combineren. En de hogeschool heb ik dan in Vlissingen gedaan. En welke richting? Ik heb bedrijfseconomie gestudeerd. Oh, en wat ben je na de studie gaan doen? Ik heb stage gelopen bij een lokaal bedrijf, metaalbewerkingsbedrijf. En na mijn studie ben ik samen met mijn man een eigen zaak begonnen. Hij had al een metaalconstructiebedrijf en ik ben daarmee ingestapt. En daar doe ik nu administratie. Oh, dus, en hoe heet dat bedrijf? Constructiebedrijf van de Vijver. Oké, ja. Van de Vijver, ja, dat is natuurlijk een heel bekende naam. Heel bekende naam, ja. Goed zo. En hoe ben je zo de politiek ingerold dan? Nou, ik ben een aantal jaar geleden gevraagd door iemand van... Goh, ik zie dat jij heel actief bent. En meestal moet je aan actieve mensen vragen van... Goh, heb je nog wel tijd over? Want die hebben vaak nog wel tijd over. Ja, komt bekend voor. Ja, juist. En dus hij heeft gevraagd aan mij van... Goh, is het niet wat voor jou om ook eens mee te doen... en eventueel bij ons op de lijst te staan? Dus ja, goed, ik heb me wat zitten verdiepen in wat is de CDA Sluis, wat willen ze, wat zijn hun standpunten... En op nu heb ik gezegd, nou ja, weet je wat, ik wil wel op de lijst komen te staan. Toen stond ik nog op plekje 7 of 8 na de verkiezingen. Dus we hadden 4 zetels, dus nu praat ik over 2014. Dus toen was ik nog niet in de raad, maar toen zei ze van, goh, als je het leuk vindt, je kan ook onze fractieassistent worden. Dan kan je ons een beetje helpen, ondersteunen en dan... Groei je erin? Ja, dan groei je erin. Dan zie je een beetje wat het allemaal inhoudt en of het iets is voor jou. Ja. En zo ben ik er eigenlijk ingerold. En zo in 2018, toen heb je meegedaan aan de verkiezingen? Ja, maar toen zat ik ook al in de raad, want ik heb in 2016 ben ik in de raad gestapt, omdat een ander raadslid van het CDA gestopt is. Oh ja. En Aniek Uiterwel is toen gestopt en zo ben ik in de raad terechtgekomen dan. Zeg, en dan fractievoorzitter, en wie zit er dan nog meer in de fractie, in de gemeenteraad? Want Sluis heeft 19 gemeenteraadsleden, Ja, 4 klopt. van het CDA. Ja, dat klopt. Dan ben jij en? Dat ben ik, dat is Sjaak Kwaak, ja. Ronald de Krook en Lien Kamphuis. Oh ja, mooi. En we hebben een wethouder natuurlijk ook nog, en dat is Peter Ploegaert. Ja, die is hier al een keer in de studio geweest. Klopt. Met een van de mensen die dus heel vaak in de politiek gezeten had. Wie was het ook klopt. alweer? Samen met Lien Kamphuis heeft Oh hij... ik zocht even klopt. naar Leen. Hoe kan ik die vergeten? Dat kan eigenlijk bijna niet. Nee. Goed, nou, er zijn natuurlijk fractievoorzitter. Wat doet hij eigenlijk? Meer als de fractieleden in de gemeenteraad. Ja, dus nou, als gemeenteraadslid heb je natuurlijk commissies en raadsvergaderingen. Die volgen de meeste raadsleden, afhankelijk of je een commissie ook hebt natuurlijk. Ja. En als fractievoorzitters kom je dan iets vaker samen, want dan heb je ook 1 keer per maand een overleg met de wethouders. En ook het presidium noemen ze dat. Oh ja. Dan kijk je samen van wat staat er allemaal op de agenda voor komende maand. En zijn er een aantal belangrijke dingen die nog besproken moeten worden in de raad. Helemaal goed. Nou, er zijn ook een aantal foto's zijn toegestuurd. Ja. Heb ik begrepen dat er een aantal blokken zijn. Die kunnen we nou mooi laten zien aan de kijkers. En ook graag dat jij het becommentarieert. Kan dat? Is goed. Geen probleem. Kijk even als je wilt. Ja. En dan in de microfoon even uitleggen. Wij hebben als CDA afgelopen jaar een aantal themaavonds georganiseerd. En waarbij dat we dan gezegd hebben van we willen graag input hebben van de mensen vanuit de gemeente. Van hoe moeten we daar in de toekomst mee omgaan. En dit was de foto daarnet, dat was van een thema over de toeristische sector.
Hoe gaan we daarmee om? Wat speelt er allemaal in de toeristische sector? En waar kunnen wij dan als gemeenteraad wat kunnen we daarin betekenen? En wie nodig je dan uit? Die avond was onder andere Johannes de Bad vanuit de provincie aanwezig. En, Dat is een gedeputeerde, hè? Ja, dat is een gedeputeerde. En een aantal mensen die in de toeristische sector actief waren. Kijk, daar hebben we Johannes. En dat waren mensen die een camping hadden. Mensen die in een strandpaviljoen werkten en zo. Dus die wisten echt wel wat speelt er allemaal in die sector. En waar kunnen we iets voor betekenen als gemeente. En in de zaal zat natuurlijk hadden we mensen uitgenodigd uit de sector. En ook iedereen die interesse had, mocht natuurlijk ook komen luisteren. Maar zo kon je wel een beetje ook achteraf en tijdens de bijeenkomst met elkaar in gesprek gaan van wat leeft er effectief en wat kunnen we doen. En is dat een van de taken van de fractievoorzitter om dat te organiseren? We spreken dat met elkaar af en ze weten dat ik dat graag doe, dus zodoende... Ik snap het wel, ja. Ja. Je moet altijd vragen aan iemand die al veel doet. Ja, ook. En ook als je een beetje gedreven bent en zegt van, oh, dat vind ik leuk. En samen met een aantal andere mensen vanuit de fractie, vanuit het bestuur, organiseer je dat dan samen. De ene zorgt dat de zaal beschikbaar is, de andere stuurt de uitnodiging voor de panelleden, de andere maakt dan flyers, social media. Ja, goed, je verdeelt de taken wat met elkaar. Ja. En zodat het in ieder geval wel een geslaagde avond is. Mooi, dat ze het allemaal nog naar de zin hebben en gelijk informatie krijgen. Ja. En netwerken natuurlijk. Ja, ook. Mis je dat nou niet? In de coronatijd? Ja, dat is wel wat moeilijker. Hè? Dat online gebeuren, ja, dat bordeltje achteraf, zullen we maar zeggen, dat is toch wel af en toe handig. En ja, dat is wel minder. Dat merk je. En toch zeker met die online vergadering heb je het helemaal niet meer. En fysieke vergaderingen merk je dat iedereen gaat naar huis. En dat is wel... Oké, en we hebben dan een volgende blok met foto's. Even kijken. Ja, dat was een themaavond over... hier aan de voorkant. Angela? Angela, ja. Dat was een themaavond over duurzaamheid. We hadden als CDA een enquête uitgezet van... hoe denken jullie over duurzaamheid, windmolens, zonne-energie... wat is volgens jullie belangrijk? Dan hebben we ook een paar sprekers uitgenodigd. De ene persoon was een leverancier van die kleine windmolentjes... die je vaak bij boerderijen ziet. Oh ja. Die net geen 20 meter hoog zijn. Ja. En iemand die ook een postcode roos had gedaan... maar dan in Zaamslag. Hoe organiseer je dat voor zonnepanelen op een dak te leggen? En onze bestuursvoorzitter... De heer Paridan, die is dan zelf vanuit zijn bedrijf ook betrokken qua duurzaamheid. Dus hij heeft ook nog een verhaaltje daarover zitten vertellen. Oh ja. Dus, en dan achteraf hebben we onze enquêteuitslag gedeeld met de mensen en konden ze vragen stellen. En ook informatie ophalen van waar moeten we doen. Op dat moment speelde heel erg de vraag, moeten de windmolens aan hoofdplaat, die staan er nu... Die zouden ze verminderen van 5 naar 3. Ja. En daar was best wel wat tegenwind. Tegenwind, ja, er was een actiegroep die zich opgericht had, Tegenwind ook. Tegenwind, ja. Ja, en die vonden dat niet fijn dat dat zou gebeuren. Ja. Dus dat zijn punten die ook op zijn avond naar voren komen van... moeten wij dat als raad wel of niet? Moeten we daarvoor of tegen stemmen? Ja, ik ben een keer in zo'n windmolen geklommen, hè? Ja? Ja, met een cameraman, Reno Maanhout. Ja? En die heeft een mooi filmpje gemaakt dat we naar boven klommen en dan zo van bovenaf... Oké. Ja, moet je een keer nadoen, joh. Nou, ik ben zelf ook actief bij de Zeeuwse CDA-vrouwenbeweging. En daar zijn we naar Krammer geweest. En daar hebben we ook dat grote windmolenpark. Ja? Ja, daar zijn we. Maar we zijn wel van onder in de windmolen geweest, maar we mochten niet naar boven gaan. Nee. Maar dat was ook heel interessant. Ja, helemaal mooi. Was er nog een blok met foto's, begrijp ik? Ja, we hebben dan onze laatste avond, dat was een afvalavond, themaavond. Kijk, een kliko. Ja, de kliko. Met allemaal letters erop? Ja, we moeten met z'n allen strakjes mee gaan sorteren. Vanaf 1 januari verandert de afvalbeleid in Sluis. En dan... 1 januari 2021 dan? Ja, klopt. Nu komen de 1 januari. Nu komt de container 1 keer in de 2 weken.
En dan strakjes gaat de zwarte container 1 keer in de 4 weken pas maar geledigd worden. En de groene en de plastic wordt dan 1 keer in de 2 weken. Wordt dat plastic ook een container bij jullie? Ja, dat klopt. Oh ja, want in Hulst hebben wij zakken, hè? Ja, bij ons komt er... bij ons komt er komt een papiercontainer erbij. Ah. Ja, ik was ook even... Met al die containers. Dus je hebt nou een zwarte, een groene, en plastic zakken en dan komt er iets voor... papier bij. Ah ja, Zo. wat vroeger de voetbalvereniging deed. Ja, maar die rijden wel nog mee met de vrachtwagen. Oh ja. Dus die krijgen nog wel de revenue, dus zeg maar de bedragen die de papier opbrengt, die worden wel nog steeds naar de vereniging overgemaakt. Er is ook nog een mooi... We hebben de foto's nu gehad, hè? Ja. Er is ook nog een mooi filmpje voor jou. Dat duurt kort, maar krachtig 2 minuten. Ja. En van wanneer was dat filmpje? Dat is van 2018. Dat was een filmpje die we gemaakt hebben met de campagne voor de gemeenteraadsverkiezingen in 2018, waar ik dan nummer 2 op de lijst stond. Nummer 1 was bij ons Peter Ploegaert, die dan ook wethouder is geworden. Nou, zullen we eens even gaan kijken? Ja. Mijn naam is Patricia van der Vijver van Beursen. Ik sta op dit moment op nummer 2 van de CDA-lijst als eerste vrouw. Op dit moment ben ik bijna 2 jaar raadslid voor de gemeente Sluis. En in de afgelopen periode heb ik me voornamelijk bezig gehouden met de zorg en met het onderwijs. Er is de afgelopen periode ook al heel veel gebeurd qua onderwijs en zorg. De onderwijs heeft natuurlijk best wel een turbulente periode achter de rug met het Fundcollege, het behouden ervan. En daar hebben we ook ons best gedaan en tot nu toe lukt het ook al maar en dat willen we ook graag behouden en daar gaan we ons ook voor blijven inzetten. Als ouder van 2 tieners ben ik heel betrokken bij de jeugd ook. En er wordt op dit moment al heel veel georganiseerd door de gemeente voor de jeugd qua sport en cultuur. Er moet, zo blijft de gemeente contact houden met jongeren en dat is heel belangrijk. Daarnaast is de zorg ook heel belangrijk. Van de afgelopen periode is er heel veel gerealiseerd. De zorg is gedecentraliseerd, de gemeente moet nou alles regelen. Nu naar de toekomst toe kijken, zeggen we van we weten nu ongeveer wat er allemaal gebeurt binnen de zorg. We moeten nu als gemeente preventief beginnen werken. Waar kunnen we op sturen de mensen? Een goed voorbeeld daarvoor als preventief is dat je de ouderen en de jongeren in beweging wil krijgen, waardoor dat ze gezonder blijven. Daarnaast moeten we ook kijken naar de financiële middelen. Bepaalde sectoren of bepaalde onderdelen vragen minder financiële middelen dan de andere. Maar als we als gemeente zeggen we willen blijven maatwerk bieden aan de mensen, dan moeten we ook kunnen die financiële middelen schuiven naar elkaar. En dat is ook heel belangrijk. De zorg die u nodig hebt, die moeten we gewoon bieden. En dat is heel belangrijk. De veiligheid is ook een heel belangrijk speerpunt voor de komende periode. Onze jongeren die gaan naar school met de fiets. We moeten zorgen dat we veilige fietspaden hebben voor de jeugd. Daarnaast moeten we natuurlijk ook letten op kruispunten. Er zijn toch in onze gemeente nog een aantal gevaarlijke kruispunten waar af en toe toch nog wel een ongeluk gebeurt. Daar moeten we kijken van waar zijn die plekken, die moeten we in kaart brengen en dan zorgen dat we die op lange termijn veranderen en dat het een veilig kruispunt wordt. Ik zou zeggen stem op mij en dan kunnen we samen met z'n allen er een mooie gemeentesluis van maken die voor iedereen heel mooi is en leefbaar is. Nou, dat was mooi verwoord. Ja. Heel veel dingen belangrijk, hè? Ja. Maar dan moet je natuurlijk keuzes stellen en dat gebeurt natuurlijk in de gemeenteraad. Hè? Ja, dat klopt. Dus daarom zeg ik ook altijd stem. Ja. Laat je stem gelden. Klopt. Hè? Want anders dan kun je 4 jaar niet zeuren, denk ik dan. Ja, die insteek heb ik vaak ook van als je gaat gaan stemmen, dan heb je wel invloed op welke 19 mensen daar effectief in Sluis zitten en die dan mee bepalen hoe dat sluis eruit gaat zien. Ja, een belangrijk aspect vind ik dan zelf, je had het vaak over jeugd. Ja, klopt. Nou, hoe bereik je die met het CDA? Ja. En ja, hoe probeer je mensen binnen te halen om gemeenteraadslid te worden of ja, dat blijft toch altijd wel een moeilijk iets eigenlijk. En hoe doen jullie dat nou? Nou, wij proberen wel contact te hebben met de jeugd. We hebben onder andere ook een jonge fractieassistent, Angela. Die hier ook heel actief is bij jullie. Ja. En we hebben als CDA ook een jongerenafdeling. Helaas hier in Sluis niet zo actief, maar Zeeuwsbreed is die wel heel actief. En zo proberen we in ieder geval wel jongeren te betrekken. En ik merk wel dat op dit moment het toch wel een beleid is van CDA Zeeland van hoe kunnen we echt wel nieuwe en met name ook jongere mensen betrekken. En dat je toch wel een jong en actief fractie hebt natuurlijk. Ja.
Nou, dat is een mooie afsluiting. Ja, dankjewel. Nou, hartelijk dank dat je gekomen bent. En veel succes met de landelijke verkiezingen. Hè? Ja, dankjewel. En bedankt voor de uitnodiging. Ja, en wanneer zijn ze nou, die landelijke verkiezingen? Dat is maart 2011. En welke datum? Ik dacht 27 maart. Ja, maar dat googelen we wel even. Ja, daarom. Oké, nogmaals dank. Dan ga ik nu de Dankjewel. kijkers bedanken. Nou, beste kijkers, weer een tip van de sluier opgelicht. Nu van de fractievoorzitter van het CDA. Patricia, veel succes met de landelijke verkiezingen. Dankjewel. En we gaan ervan horen allemaal, hè? Ja. Oké. Oké, bedankt. Veel succes.